Dag Hans, als chief economist bij de Groof Peter Kan volg jij uiteraard macro-economie en conjunctuur, maar ook een aantal structurele economische dossiers op de voet. Recent hebben jullie een nota gepubliceerd over het Europese antwoord op de Amerikaanse Inflation Reduction Act. Waarom zijn die Europese plannen zo belangrijk vandaag? Twee redenen zou ik zeggen. Ten eerste, ja, die markt voor schone technologie die is echt booming. Dus er is enorm veel vraag naar. Omwille van natuurlijk de elektrificatie van de economie, de digitalisering van de economie en dat allemaal in het kader van de energietransitie. Hoe milieuvriendelijk en wat precies de impact daarvan is op het milieu, dat zal nog moeten blijken. Maar in ieder geval, die markt is booming. En dan is de vraag, wie levert het aanbod? Dus wie doet die productie van die investeringen? En daar wil Europa natuurlijk een graantje van meepikken. Ze wil die markt niet zomaar overlaten aan Amerika en China, maar dus zelf ook investeren en op dat vlak ook onafhankelijker worden van andere regio's in de wereld. Tweede reden is het antwoord inderdaad, zoals je zegt, op die Inflation Reduction Act. Die is goedgekeurd vorig jaar, augustus. Dat heeft een aantal gevolgen. Een daarvan is dat het Amerikaanse klimaatambities terug op de rails zit, maar anderzijds ook dat het met potentieel negatieve gevolgen kan komen voor de economische activiteit in Europa en dat het wat technologische achterstand zou kunnen opleveren voor Europa en dus op die manier terug om autonomie zou kunnen gaan. Ja. Ja, autonomie, onafhankelijkheid is het keyword vandaag in de tijd waarin we leven. Ik denk aan het recente bezoek van de Franse president Emmanuel Macron aan China. Die hield daar een vurig pleidooi voor meer Europese onafhankelijkheid van de VS, maar kreeg tegelijk wel kritiek omwille van het aanhalen van de banden met China. Was die kritiek nu terecht eigenlijk? Ik denk dat het antwoord genuanceerd is. Ik heb dat interview inderdaad gelezen in Les Echos, dus het originele interview. En ja, dat deed natuurlijk stof opwaaien. Dat was ook eerst mijn eerste reactie. Natuurlijk, als je zegt dat Frankrijk een vriend is van China, dat de kwestie Taiwan niet zozeer een Europese zaak zou zijn. Dat leek mij ook al vreemd, zeker met een aanwezigheid van de Franse vloot in de Indo-Pacifische Oceaan. En zeker tegen de achtergrond van een eerder bezoek van Xi Jinping aan Poetin, waarin de samenwerking in de verf werd gezet. Dan nog wetende dat Amerika toch een heel belangrijk deel van de oorlogsinspanningen in Europa voor zijn rekening neemt. Ja, dan begrijp ik waarom het zoveel polemiek heeft veroorzaakt. Anderzijds, daar moeten we het ook niet overdrijven, denk ik. Ik denk dat we het moeten nuanceren. Wat Macron zei over meer investering in duurzame energie, nucleaire energie, defensie ook, dat eigenlijk is de logica zelf. Als het dan ook in samenwerkingsverband gaat met Amerika bijvoorbeeld op vele vlakken. Ja. Meer investeringen, dan komen we automatisch bij de Europese Commissie en dat antwoord op de Inflation Reduction Act. Wat staat er eigenlijk in die Europese plannen? Ja, het gaat over die zogenaamde Green Deal Industrial Plan. Dat is een voorstel van de Europese Commissie. Dat is gelanceerd begin februari. Het plan heeft zo'n vier pijlers. Hè. Dus enerzijds gaat het om simpelere regelgeving, minder bureaucratie in principe, dat is althans de bedoeling, en betere toegang tot kritische grondstoffen, dus de belangrijke grondstoffen zoals lithium, maar ook zeldzame aardmetalen. Dan is er nog een snellere toegang tot financiering, dat is een tweede luik, en dat zou dan gaan via een versoepelend kader met betrekking tot de staatssubsidies, dat is iets belangrijk. Betere toegang ook tot personeel, vaardigheden van werknemers, want natuurlijk die schone technologie die moet gemaakt worden. Dat vraagt natuurlijk veel technische profielen, ingenieurs ook. En dan een laatste element is een open en eerlijk concurrentieel kader. En dat gaat dan ook over de handelsrelaties met niet-Europese spelers om toch een soort van gelijk speelveld te creëren in Europees perspectief. Hoeveel geld staat daar eigenlijk tegenover Hans? En vooral zijn dat nieuwe investeringen? Het zijn niet zozeer nieuwe investeringen. Het zou in totaal gaan om een bedrag van 360 miljard euro. Daarmee matcht het ongeveer de Inflation Reduction Act van een 379 miljard dollar. Het geld zou voor het grootste stuk komen uit de beschikbare middelen die er nog zijn van het corona herstelfonds. Er zou ook nog wel een mogelijkheid gecreëerd worden voor leningen, voor iets meer dan 200 miljard euro. En tot slot wordt ook nagedacht over een strategisch fonds, een EU-fonds. Dat zou dan meer de financieringsbehoefte op lange termijn moeten in acht nemen. En de logica daar is dat de huidige plannen misschien hier en daar voor ongelijke concurrentie kunnen zorgen in Europa, omdat bijvoorbeeld Duitsland iets meer slagkracht heeft financieel dan, ik zeg maar iets, Spanje.
Dit is besluitvorming die nog in de maak is, maar de vraag rijst uiteraard, zal dit voldoende zijn om onze industrie te laten opboksen tegen de Amerikaanse concurrentie? Wat denk jij? Ja, naar bedrag. Dus theoretisch lijkt het min of meer een gelijke strijd te worden. Maar ik denk dat alles zal afhangen van de uitvoering. En dus in dat opzicht denken we toch wel dat de plannen in Amerika iets coherenter zijn ook. Directer toegang verlenende aan Amerikaanse bedrijven en gezinnen in termen van subsidies. Iets simpeler ook. In Europa is er iets meer bureaucratie mee gemoeid. Zijn er meer beleidsniveaus, iets meer versoepeling. Europa komt ook met een antwoord, is een beetje, holt een beetje achterna wat dat betreft, maar ze weet dat ook en ze zal natuurlijk alle zeilen proberen bij te steken nog de volgende maanden en kwartalen. En als we dan anekdotisch nog hier en daar een verhaal mogen geloven, dan zeggen het ook een aantal bedrijfsleiders dat we nog niet helemaal zijn in Europees perspectief ten opzichte van het Amerikaanse perspectief. En dus ik sluit niet uit dat er een bepaald aantal spelers toch zullen vertrekken naar Amerika. Zij die actief zijn in de clean tech industrie. En dat heeft dan misschien een aantal gevolgen voor de toeleveringsketens wel. Ja. Als je dit alles nu samen bekijkt, Hans, heeft het ook een impact op jullie investeringsstrategie? Indirect wel. Dus direct niet zozeer, maar indirect natuurlijk. Ja, kijk, wij zijn al heel lang geïnvesteerd en belegd in Europese bedrijven en obligaties. En dat zal altijd zo blijven natuurlijk. Die markt kennen we goed. Maar het is ook zo, anderzijds, dat we al sinds jaar en dag, ik denk om precies te zijn sinds 2019, iets grotere exposure hebben op Amerikaanse bedrijven. En de onderliggende reden is in principe nog altijd hetzelfde. En dat is dat Amerika nog altijd een leidende rol speelt, geopolitiek, economisch, technologisch. Kijk nu naar artificial intelligence bijvoorbeeld, een heel hot topic. En we denken dat dat vooralsnog zo zal blijven. Amerika is de meest dynamische economie nog altijd, competitieve economie. Dus daar als belegger niet geïnvesteerd zijn, is een enorm risico. Maar we moeten dat natuurlijk altijd blijven bekijken in functie van actuele onderwerpen. Wat er in Amerika nog aankomt, is de zogenaamde discussie over de debt ceiling. Dus daar zullen we het de volgende maanden ontegensprekelijk ook nog over hebben. Maar vooralsnog denken we echt wel dat die dynamische economie in Amerika op lange termijn een verschil maakt. Hans, bedankt voor de toelichting. We volgen het onderwerp uiteraard op in de komende maanden. Bedankt.